Welkom bij het Haagse TV-journaal van dinsdag 10 mei. Vandaag in het nieuws: scholieren maken zich klaar voor de eindexamens. Scheveningen zeilteam wint vuurschepenrace. Maar nu eerst: nieuwe Palaceplein onthuld. De grote opknapbeurt van het Palaceplein op Scheveningen is dan eindelijk aan een einde gekomen. Wethouder Boudewijn Reeves leverde vanochtend het frisse en groene plein op. Het Palaceplein is de eerste stap, onderdeel van het programma De Kust Gezond, waarbij we de buitenruimte op Scheveningenbad stap voor stap willen opknappen, mooier maken, vergroenen. Dat is goed voor bewoners. De bewoners hier van het Palaceplein keken al jaren uit op een desolate plek en zijn nu echt blij dat het mooi, groen en aangenaam is. Maar het is ook goed voor ondernemers die meer toeristen hier naartoe zien komen. Mensen die het hier prettiger vinden om te verblijven. En wat ook heel belangrijk is, Scheveningen is een beetje versteend. Een beetje sleets op sommige plekken. En we zitten zo dicht bij dat prachtige duin, zo dicht bij de zee hier. Dat willen we ook laten zien in de buitenruimte en vandaar deze duininrichting. Nou, we hebben met de bewoners 's avonds met enkele avonden georganiseerd, waarin we de plannen voor het plein besproken hebben. We hebben goed geluisterd hebben wat mensen belangrijk vinden. Zitgelegenheid, een speelgelegenheid. Wat voor soort groen, welke bomen behouden, welke nieuwe bomen aanplanten, de dennenboompjes hier. En uiteindelijk hebben we met hen samen een ontwerp gemaakt. En dat het ontwerp is nu ook uitgevoerd. Met al die meningen hebben ze dus dit plan samengesteld. En dat is geworden, inderdaad een nieuwe vergadering belegd. En toen kwamen ze met allemaal mooie plannen, mooi op schermen. Nou, dan hebben we gezegd, prima, ziet er leuk uit. Ik heb aangedragen dat ik dat wel leuk vond, dat plein aan het eind van de nieuwe Parklaan. En zoiets hebben ze hier toch gedaan, dus we waren al helemaal tevreden. Een enorme verbetering. Ja, absoluut een grote verbetering, want we hadden een vrij kaal plein eigenlijk. Toen op een gegeven moment dit gebouw van Leonardo da Vinci is opgeleverd, toen was het geld op om iets te doen. We zouden een fontein of wat groen krijgen. En we hebben alleen maar bestrating gekregen, er waren geen financiële middelen beschikbaar meer. En dat is wel jammer. We gaan Scheveningenbad stap voor stap, straat voor straat opknappen. De buitenruimte maken tot een aangenaam verblijfsklimaat. Wat de weg wijst voor toeristen en voor bewoners ook heel prettig is om te verblijven. Na het Palaceplein gaan we ook naar het Seinpostduin kijken. De omgeving van het Koerhuis. En een heel groot project van de Kust Gezond is natuurlijk de Noordboulevard. Het deel wat nog niet zo modern is als de Moralesboulevard gaan we ook helemaal opknappen, mooi maken. Zodat Scheveningenbad ook echt de mooiste en de beste badplaats van Noordwest-Europa kan blijven, ook in de toekomst. Het Scheveningse zeilteam met aan boord Yvonne Beusker en Erik van Vuren is de winnaar van de vuurschepenrace en de Noordzeerace. De vuurschepenrace is een onderdeel van de Noordzeeregatta. Als je eigenlijk alle punten bij elkaar optelt, hebben wij in beide races het beste gescoord. Om een voorbeeld te geven, degene die de eerste de wedstrijd naar Engeland, de vuurschepenrace, eerste werd. Die werd op de terugrace tijdens de Noordzeerace, werd die vijfde. Nou, die heeft dan 6 punten, wij hadden de 3. Ja, en dan word je dan eerste. Een zwaar en spannend weekend achter de rug. En hoe kijk je dan terug als nuchtere Nederlander? Er zijn wel slechtere dagen om op een maandag te starten. We hadden een heel goed short team. En dat zijn mensen die ons op de wal begeleiden. En die stonden inderdaad met een fles champagne klaar toen we hier zaterdagavond aankwamen. Het was een hele lange terugreis. We hebben er 30 uur over gedaan. We waren back-off. Ik moet ook wel eerlijk zeggen, als je dan één glaasje champagne drinkt, wat perfect smaakte. Maar daarna ben je ook wel echt weg hoor. Dan val je als een blok val je in slaap. Geweldig natuurlijk. Maar als publiek wil je natuurlijk ook verwend worden. Daarom kun je dit Pinksterweekend terecht in de haven van Scheveningen voor tal van activiteiten rond de Noordzeeregatta. Nou, we kunnen nog 4 hele mooie dagen wedstrijdzeilen verwachten hier voor de kust van Den Haag. En er zijn ook allerlei activiteiten nog op de wal waar mensen gewoon naartoe kunnen komen. Het is gratis toegankelijk. Dus we hebben een film over de Volvo Ocean Race, wat hier natuurlijk vorig jaar heeft plaatsgevonden en wat in 2018 natuurlijk ook weer terugkomt. Die is iedere dag op zaterdag en zondag van 3:15 tot 4:00. En dan hebben we de Optimist on Tour, waar de kinderen kunnen leren zeilen. Die krijgen gratis zeilles hier in de haven van Scheveningen. En er zijn s'avonds allemaal feestjes waar mensen gewoon een biertje kunnen komen drinken als ze dat zouden willen. Nog een paar dagen wachten en dan ziet de kustlijn er iets drukker uit met zeilboten. Aan het eind van deze week begint het centraal schriftelijk voor de eindexamenkandidaten van VWO, HAVO en VMBO. In veel huishoudens zal een lichte spanning hangen. Zo ook in dit huis waar Eli woont. Wat is de beste manier van voorbereiden? Heel veel examen maken, hoop dat het goed gaat. Hoe sta je ervoor? Tot nu toe goed, maar het CE telt voor 50% mee, dus alles kan veranderen in deze leuke wereld. Oefenen dus. Maar naar school gaan is ook een optie deze laatste dagen. Je gaat naar school nu en dan?
Ga ik gewoon leraren vragen, de dingen die ik nog niet snap. En proberen zoveel mogelijk te begrijpen voor het eindexamen. Hoe sta je ervoor? Ik sta nu op slagen, dus hopelijk maak ik mijn examens goed. Docenten geven instructies en teamleiders stellen gerust. Vooral een beetje rustig blijven, denk ik. Niet te veel gaan stressen, hoe lastig dat misschien ook is. En ik denk erop vertrouwen dat je in de afgelopen 6 jaar hier toch eigenlijk gewoon geleerd hebt wat je nodig hebt voor je examen. En vooral nog een beetje herhalen, een beetje oefenen, maar niet te weinig, maar vooral ook niet te veel doen. Dus nog even leren, maar vooral ook... Van alle kinderen in Den Haag groeit bijna 1 op de 4 op in armoede. Dat blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor Statistiek. Dat betekent in de praktijk dat er 21.500 kinderen in de stad minder kunnen sporten, niet mee kunnen op schoolreis, nauwelijks op vakantie gaan en minder goed eten dan leeftijdgenootjes. Uit de gegevens van het CBS wordt verder duidelijk dat Zuid-Holland de provincie is met het hoogste aandeel kinderen dat risico loopt op armoede. De museumnacht vindt dit jaar niet in het eerste weekend van september, maar in het laatste weekend van oktober plaats. De kindermuseumnacht wordt op een ander moment georganiseerd. De organisatie noemt het verplaatsen van de evenementen noodzakelijk, omdat er steeds meer andere festivals en evenementen in het eerste weekend van september zijn. Door de museumnacht in een nieuw jasje te steken en op een andere dag te laten plaatsvinden, hoopt de organisatie meer jongeren te trekken. De nieuwe museumnacht is dit jaar op zaterdag 29 oktober. En de kindermuseumnacht is op zaterdag 4 februari 2017. Vanaf september verschijnt er 4 keer per jaar een glossy magazine over de Haagse geschiedenis. In Den Haag zijn circa 20 stichtingen en verenigingen actief die zich sterk maken voor de geschiedenis en het erfgoed van onze stad. Samen zijn zij de gemeenschappelijke website haagsehistorie.nl gestart. Daarnaast wordt gewerkt aan het glossy magazine Haagse Historie, dat vanaf september ieder kwartaal zal verschijnen. De professionele redactie van het nieuwe blad bestaat uit geschiedkundigen en journalisten. Elk nummer bevat columns van Wim Willems en Ferry Mingelen. Werk nu zelf mee aan het Haagse TV-journaal. Film jouw nieuws met je telefoon, upload je beelden via denhaagfm.nl en zie je terug op Den Haag TV. Er gebeurt veel op de Binkhorst. Zo is de Melkwegstraat vanaf de Saturnusstraat doorgetrokken tot aan de Maanweg. En deze ontwikkelingen hebben ook invloed op de bedrijven die daar zitten. Zoals brouwerij Compaan Bier. Compaan is een kleine brouwerij en tevens ook een bar. Wat wij doen is wij maken verschillende soorten bier. Maar organiseren naast het bier maken ook bierfestivals. En het idee van de bar waar we nu in zitten is dat wij... eigenlijk een soort festivalomgeving kunnen hangen rondom Compaan. En dat je hier ook de brouwers, de makers kan ontmoeten. En dat je de brouwerij kunt zien en bezoeken. We zijn in eind 2013 in de Binkhorst beland. En wij zitten sinds april 2015 op deze nieuwe locatie. En de reden dat wij voor de Binkhorst hebben gekozen is omdat wij een productiebedrijf zijn. Daarvoor heb je een industriële omgeving nodig en wij vinden de charme van het gebied ook wel groot en passen bij onze merkbeleving. Ik denk dat het doortrekken van de Melkwegstraat in ieder geval een stukje van de Binkhorst meer toegankelijk zal maken. Het splitst eigenlijk lag dat altijd in een soort isolement. En ik denk dat het doortrekken van de Melkwegstraat ervoor zorgt dat mensen ook eerder door de Binkhorst zullen komen. En dat ze dus ook eerder bij ons terecht zullen komen. Nou ja, ik zie een mooie toekomst. We zijn nu de brouwerij aan het opbouwen. En op het moment dat de brouwerij hier staat in combinatie met het proeflokaal, denk ik dat we een hele krachtige combinatie hebben en ook een hele goede trekpleister voor de Binkhorst. Het is heel erg afhankelijk van hoe het gebied zich verder ontwikkelt en wat er ook de plannen zijn met dit pand. Dat is nog niet heel duidelijk. Dus het zou ook kunnen zijn dat we na een periode van 5 jaar verdwijnen. Of dat we na een periode van 5 jaar door kunnen gaan en hier het bedrijf verder uit kunnen bouwen. En dan het weer. Morgen is het wisselend bewolkt en in de middag ontstaan er enkele buien. Het wordt 23 graden. Donderdag is er vanuit het zuiden toenemende kans op een regen- of onweersbui en geleidelijk een stuk koeler. Het wordt zo'n 22 graden. En dit gebeurt er morgen in Den Haag.
Vanaf morgen is het vrijrolschaatsen weer terug in het Zuiderpark. Voor jeugd en volwassenen. En bij Strandtenten Vuut is het weer genieten voor de liefhebbers van strand, dans, theater en muziek tijdens Solos at the Sea. Tot zover het Haagse Feestjournaal van vandaag. Morgen zijn we er weer om 6 uur op Den Haag TV. Meer nieuws is te vinden op onze website, op onze app voor Android en iPhone en op 92.0 Den Haag FM.